Limburg. Het was een fantastisch vastelavondseizoen, maar jammer, het is alweer voorbij. Wat gaan we nu al die andere tijd doen? Wow, het is nog zo lang voordat het vastelavond is. Wat moet ik al die tijd gaan doen? Jongens, sorry, ik wou bijna vergeten te vloggen. Maar de dagen die waren zo lang. Ik begin carnaval echt te missen. Goeiedag. Ja, het is de 11e van de 11e. De 11e van de 11e. Veer zijn puur plat. Like en deel deze vlog. Als we weer in de finale komen, dan gaan we lopend naar de Hanenhof toe in Glijn. Allah!